Berend Mink van Grauw werd in 2000 en 2009 kampioen met het Grauwsterskoetsje. In 2004 stapte erop om Mink meer tijd stekken wil in zijn nieuwe wettersportbedrijf. Maar nu begint het toch te jokjen en komt er Takkum Simmer met de hele mannen van Drachten waarom in de SKS-vloot. Toen ik begon in 2004, toen ben ik 15 en 17 jaar of zo. En dan met hard er op een neus bij. En nu ben ik 21 en 23 en dan had ik liever het hard er net altijd is. En ik heb wat tijd voor horen, denk ik. Ronde jaren wie Mink adviseur en haar verskatercommissies hebben bezocht weer om het wedstrijdzielen te krijgen. De hele mannen is het eigendom van Philips Drachten. Skipper Jacob Zwerver, hij begint dit hier zijn functie del om er hem net vinekoe in de communicatie en takkomsplannen. Ik stapte een pad van de bemanning op. Ik zit net als druk, maar ik zit wel aan stimulans dat het bedrijf resultaten zien wil. Nou, dat wil ik graag om werken. Maar wat ik meeste kijk, wat er uit die schepen te halen is. De snelheid wat in zijn schip zit. En daarom heb ik vaak aan een zield. Een wedstrijdziel op mijn scootje, maar de helm houdt zelf in de hand. Ja, dat gaat niks boven. De bemanning is haastroen, al wordt er nog wel zacht naar iemand op het vaardek van de fok. De hele mannen wordt in Grauw optuigd en daar zal ik getraind worden.